Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joop mij rapper Big Beef Sauce in de studio. Met ik Klaske de Wal en een bijzonder verhaal. Bij een optreden van Jan Boy en The Cats in the House. Zwiffel begint van dit al even van Noorderwien. Nogmaals, leuk dat je erbij bent. The Cats in the House. Straks praten we even met de band. Ze zijn hier of zij is nou onderwijs. Ze komen eigenlijk voor het Gussenpad uit Twente. Zit in ieder geval een dammer bij trouwens. Maar straks hebben we hier de waar. Ja, mij zijn al zwaar is het toch voor dat ze die romrofte band die in 20 en 80 toch behoorlijk dels zetten kennen. Dus straks meer The Cats in the House. Maar we beginnen eerst even naar een jong talent die intussen een aardig exploderende carrière had. Hij komt uit Snits. En dit is Jan Boy.
je verliefd op een meisje bent, dan is het net of je haar heel lang kent. Dan win je stapel op haar, ziet elk gevaar, zolang je maar bij haar bent. Je kijkt geen andere meiden meer aan, je spreekt ze af en laat ze dan staan. Er is het toch maar één en dat is zij, en je denkt, ze is alleen van mij. Maar dan komt die ene dag, dat je weer een ander zag, met net zo'n lieve lach. En ze was nog vrij. Als je verliefd op een meisje bent, dan is het net of je haar heel lang kent. Je vindt haar knap en charmant, je hart staat in brand, omdat ze weet dat ze jou verwendt. Als je verliefd op een meisje bent, dan is het net of je haar heel lang kent. Dan win je stapel op haar, zit elk gevaar, zolang je maar bij haar bent. Je kijkt geen andere meiden meer aan, je spreekt ze af en laat ze dan staan. Er is het toch maar één en dat is zij, en je denkt, ze is alleen van mij. Maar dan komt die ene dag, dat je weer een ander zag, met net zo'n lieve lach. En ze was nog vrij. Als je verliefd op een meisje bent, dan is het net of je haar heel lang kent. Dan win je stapel op haar, zit elk gevaar, zolang je maar bij haar bent. Dan win je stapel op haar, zit elk gevaar, zolang je maar bij haar bent. Ja, hij gaat als een speer. Jan Boy. Te gek om hem in deze uitsturing van Noorderwien weer eens even te zien. Jonge talenten en zij groeien terug. Dat geldt zeker voor Jan Boy. Maar dat geldt echt voor de gast die hier naast me stiert. Want zijn rapnaam, zit ik er voor maar even bij, is Big Beef Sauce. Ja, dus zij is zelf wel eens een sausleuk, hè? Klopt, ik zeg inderdaad elke keer wat anders. Maar in principe, de naam is gewoon Big Beef Sauce. Dus als jullie dat zeggen, dan is het helemaal check. Hoe best bij die naam elkaar eigenlijk? Dat komt vanaf de basisschool eigenlijk al. Als in, ik wilde mezelf, in ieder geval als rapnaam, wilde ik mezelf niet Lil geven. Dat doen al heel veel mensen. Ik ben natuurlijk wat langer, maar niet heel breed. Dus dat gaf me een beetje dat idee. En dan heb je de naam, mijn naam is Stefan. En uiteindelijk dacht ik van ja, dat mensen noemden me dan Steve. En een vriend van me die noemde me altijd Beef. Dus dat vond ik grappig. Dus toen dacht ik, nou, Big Beef. En ja, zo ben ik erbij gekomen. We zullen hem goed onthoren. De beste Jannes Gierder was, die tussen best een heel eind teruggroeit. Wat dat betreft, staat hier een oren rapper als toen? Ja, zeker. Nou ja, alsnog uiteraard dezelfde persoon. Maar wel iemand met meer een eigen stijl, denk ik, van wat hij wil gaan doen. Ik weet nu meer met wie ik moet gaan samenwerken om de kwaliteit wat beter te maken. Het is echt een upgrade van de vorige keer dat ik hier kwam. Zo zie ik dat zelf. Dan had bij rappers twee dingen. Hè? Ik bedoel, als hij teksten en hoe hij performt. Maar dan had hij de mixtape, hè? De productiekant, zeg maar, de muziek, de beats en dat soort dingen. Maak je die zelf of had hij er in je voor? Nee, ik doe zelf, ik schrijf alles zelf en ik neem het zelf wel op, maar dan het mixen en het masteren, dat doe ik met een hele goede vriend van me. Die is op dit moment ook hier. Dus die helpt me daarmee, waardoor inderdaad de productie zelf wat hogere kwaliteit wordt dan dat het eerst was. En de beats, dat zijn ook allemaal samenwerkingen met andere mensen. Ja, dat klinkt heel erg vet, maar dat jij Maas wel, hè? Want hij gaat ook live performen hier. Best eerst in die muziekcarrière, hoe vind je best voor je gevoel? Nou, in ieder geval al een stuk verder dan toen ik net was begonnen, wist ik eigenlijk niet precies of ik er nou echt iets mee wilde gaan doen of hoe ik het nou eigenlijk voor ogen had. Dus toen zei ik, nou, het lijkt me vet om te gaan optreden. Dat was in eerste instantie gewoon mijn doel. En nu ben ik inmiddels een aantal optredens verder. Dus mijn doel is gewoon zoveel mogelijk nummers maken. Met verschillende mensen. Lekker doen wat ik zelf leuk vind. En zoveel mogelijk optreden. Dat vind ik het leukst. Ik heb wat teksten van die Jet al in het voor. Jij hebt het wordt album season. Ben jij mee bezig? Ja, ik heb op een gegeven moment ook een album een keer gemaakt. Alleen de kwaliteit daarvan was uiteindelijk, dat was mijn eigen mix. Dus ik denk dat het een stukje beter kan. Ik ben op dit moment niet met een album bezig. Maar er komt ergens in de zomer, als het meest zit, dan komt er een EP. Waar is die muziek te vinden op internet?
Spotify, Apple Music. Instagram ben ik ook wel vaak actief. En Facebook ook. Dus als je de naam intypt op internet, dan kom je vast en zeker wat tegen. Druk bij de teksten, druk bij de muziek en druk bij releases dus. Dat is een beetje het verhaal, denk ik. Hè? Zeker, inderdaad. En het laatste nummer wat ik dus vandaag ga doen, dat is ook vandaag op de dag dat we dit dus opnemen, is dat uitgekomen. Oost-Indisch Doof heet hij. Dus mocht je het vet vinden, dan check hem vooral. En dan is je echt live hier in de studio. Big Beef Sauce. Dit is Big Beef Sauce. Voor dit nummer heb ik speciaal mijn zonnebril meegenomen. Geniet ervan. Oké. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Soms is het net alsof er niemand op de wereld is. Soms is het net alsof er niemand even eerlijk is. Maar ik ben eerlijk met mezelf en dat is nog niet de helft. Ik heb de views nog niet geteld, maar toch zijn ze gestegen. Wil je even zien, ook al is het nog maar even. Ik heb zo hard gestreden, nee ik heb het niet gekregen. Komen er nog shows of ben ik raar nu aan het spacen? Mensen kunnen ratten zijn en worden nog geprezen. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Mijn nieuwe album, deze shit heb je gekregen. Ik blaas wat lyrics en emoties in het leven. Je moet het zeggen, want je weet ik kan het geven. Ik heb mijn tempo op mijn shit, het is het leven. Ze zeggen rappen dat is leuk, maar gaat niet verder brengen. Maar ik heb plannen om mijn hele gekke shit te gooien. Je moet niet verder dan mijn binnenste gevoelens komen. Ik zet mijn tanden in de beat en al die bas die blaas je weg. Ben gekomen op de plek waar ik gevoelens nog kan uiten. Soms zit het in mijn hoofd, ga ik eventjes naar buiten. Vertel ik geen geheimen, want die klokken gaan ze luiden. Maken we nog pokoes, het gaat never naar het eind. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Mensen acten dom, ze moeten eerst maar even lezen. Wijs nu niet naar anderen, maar zie eens de gebreken. Kan het niet vertellen, ben een strijder op mijn benen. Weet nog niet zo goed of ik me wel je tijd kan lenen. Komen er te veel, dan ben ik klaar en neem de benen. Ik ben op rap en al je takkies komen niet gelegen. Ben niet bekend, ik doe mijn best, ik heb mezelf bewezen. Heb alles moeten maken, maar ik heb het niet verkregen. Ze chappen Mackie, maar vergeten te bewegen. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Ik kan weer denken aan de lente en de zomerdagen. Ik heb een zonnebril, verberg mijn blik en al mijn vragen. Ik zie een vrouw, ik wil er spreken, maar ik denk ik laat het. En in mijn hoofd is het anders, maar je ziet zo gaat het. Soms is het net alsof er niemand op de wereld is. Soms is het net alsof er niemand even eerlijk is. Maar ik ben eerlijk met mezelf en dat is nog niet de helft. Ik heb de views nog niet geteld, maar toch zijn ze gestegen. Wil je even zien, ook al is het nog maar even. Ik heb zo hard gestreden, nee ik heb het niet gekregen. Komen er nog shows of ben ik raar nu aan het spacen? Mensen kunnen ratten zijn en worden nog geprezen. Maar ik zet mijn doelen aan de top, ik ben gestegen. Als ik deze beat hoor, ben ik eventjes bezeten. Als ik later dood ben, kun je mij niet meer vergeten. Ik heb ook die stress en alle angst, je mag het weten. Later ben ik gaande en misschien ben ik getekend. Ogen hou ik open, je moet zien op wie je rekent. Mensen die er voor je zijn en iets voor je betekent. Dit is het leven, Big Beef Sauce. Jong talent hier in de studio, Big Beef Sauce. Onthoor die namen, geweldige rapper en mooi om zijn podium te gaan. Ja, dat is het heden. We gaan ook een beetje waarom naar het verleden. Mijn Klaske de Wal, singer-songwriter, al jaren dwaan op mijn muziek. Maar ze stuurde mij een mail met een bijzonder verhaal. Het gaat over de Tweede Wereldoorlog en familie. Een wrang familieverhaal, maar ook weer een stoer verhaal eigenlijk, mag ik zeggen. Het gaat over Pake en Beppe. Pake Sibbelen en Beppe Jeltje, hè? Juist, ja. Sibbelen de Wal. Ja, dat is mijn Pake. Ja, het trieste verhaal is dat Sibbelen de Wal een van de 16 mensen is die deerzetten is door de Duitsers op 3 mei 1943. Wat gebeurde er precies? Ja, het had zich al hier afspelen in de tijd van de april-mei-staking. Wat toen in Nederland het geval weer. De Duitsers weer op ziek naar mensen die hun konden helpen in Duitsland. Om in de fabrieken te werken. Dit wie, als ik het goed had, de tweede staking.
Dus de boeren die hier eigenlijk op allerlei manieren al lieten weten dat ze het er net mee eens waren en dat ze dat ik net woon. Nou wie het geval dat in Trimunt, daar wie een radarstelling van de Duitsers. In de buurt van Frieskepjel, de Haarster in de Haar. En daar werden mijn Paken en Beppe toen de tijd. En en meesten gingen natuurlijk met me praten van wat vies ervan, wat gestoot van en wat vinden we eigenlijk van dit hele gebeuren. Dus meesten verzamelden zich bij de wei om met elkaar te praten. En dat wie dus ik op die menjes het geval. Er waren ik jongeren die ik mij hielpen om de boel een beetje te saboteren. En die hier een BM-stammen op de weilijn. Dus daar terug kwamen de Duitsers, die ik mijn spul voor de radarstelling heen en weer aan het rieden weer, konden ze de boel een beetje tjen houden. Nou, dat bevoelde de Duitsers op het eerste zicht al helemaal net. Vervolgens, één keer dat we nog hinten dus BM-stam even aan de kant van de weidel zet. En toen kwamen ze voor om en toen leidde die BM-stam de weer. Nou, en dat wie voor de Duitsers die op die wei zitten, wie dat een reden om dat te melden. Bij de heugere man in Greens. Maar die kregen dus het opdracht om, ik meesten die verzet plegen, om die toch daar wel op te reageren. En uiteindelijk, binnen daar dus een aantal meesten die de wei aan de wei stond te praten. En de Duitsers gaan die dus eigenlijk gewoon mijn naam. Eigenlijk nog net in wist eigenlijk wat er gebeuren zou. En uiteindelijk ben ze dus mijn naam. Ik nog een jonkje van Tretjen. Daar had zich natuurlijk van alles uitspelen in die tijd. Ik weet er net alles van, maar ik ga me wat inlezen en mijn familie praat. Uiteindelijk is er een heuge man uit Greens. Ik toevallig die is naar Trimunt kwam. En die hier misschien wat honger te halen. Die wil eigenlijk wel wat eten. En die wie verder net zo vallen van plan. Totdat hij jedde dat er dus een groep mensen weer die de boel wat zich verzet hier. En dan had er eigenlijk toch van nou zal ik eens even laten weten wat ik voor invloed uitoefen ik ken. En die had besloten om die section mensen eigenlijk zonder pardon deer te zitten. Dus dat is een heel heftig verhaal. Mijn paken wie nog jong in de 30. Mijn Beppe, wie is zwanger van de 4e, heel fjouwe ben, waaronder mijn heid. Het is gewoon een heel bijzonder verhaal. En waarom het is al zo lang lien, maar toch bloedt dat in je, zit dat, de schroek in het vestje, het zit onder hoeds. Ik al leef je als lieds-ben, allemaal weer je eigen leven. Je vieren toch waar bepaalde dingen bij komen. Dus dat is het trieste verhaal. Mijn paken wie een van de section. Er zijn nog 15 andere families die hetzelfde drama ervaren hebben. Dus daardoor ga ik dit noemen skreun in nagedachtenis van de slachtoffers. Maar ik voor mijn Beppe en orenhelden. Ja, want die Beppe, die kreeg natuurlijk een geweldige klap letterlijk te verwerken. Maar die liet zich niet onbetuigd voor de rest. Want die had er onderdoekers hoor. Ja, die hadden onderdoekers op de borkerij gewoon. Nou, wie het geval dat ik echt al een aantal jaren liet mij eens mem op de borkerij weer toen mijn oom en tante daar nog wennen. Dus mijn pakken hebben we nog lang voort. En toen zie ik er in de keuken. En toen zei mijn omke Gerke de Waal, die zei, weet je wel eigenlijk wat je er in deze keuken in 1943 uitspelen had? Nou, wij hebben natuurlijk geen idee. Hij zegt, nou, daar had hij een beppe staan. Dan show je het voor je. Dus ik kreeg helemaal piekenvel, zit je dat zei heen, het Fries. Ik zeg, mijn beppe daar staan. Hij zegt, en in de kastjes hier ze de onderdoekers verstopt. Zie je ik in het heer verstopt. En dus Beppe die had gewoon voor mijn gevaar voor haar eigen leven. Had ze daar gewoon het in de Duitsers ierskaart zijn. Nou, ze winnen hier net. Nou, dat had ik nooit van haar weten. Als het kind ik dat ze een pistool op haar holle had. Maar ze had nooit tajon. En toen had ze later wel eens zijn. Ja, of ik nou zie van ik ga ze vol, krijg ik misschien ik wel. Als ik ze net ha, dan krijg ik het misschien ik. En ze vinden ze nog. Dus dat vind ik van een Beppe die daar in haar hele leven, zolang ik haar kent, haar nooit hoe praat had. Heel rustig weer.
nooit weten wat er achter zit had. En dus ja, dat verhaal, dat had me echt heel betrekken. Ik al wist ik natuurlijk wel dat het iedere keer werd het ik hertocht. Dus ik wist het wel. Maar dan, als je dan in zo'n borkerij zit, dan viel je dat. Dan wordt het echt, om het samen maar eens te zeggen. Ja, zo viel dat. Dus ja, toen viel ik echt een soort urgentie van, nou, ik wil een gedicht. Ik wil eigenlijk een soort eerbetoon aan mijn beppen brengen. Dus daardoor ga ik het schreeuwen. Het nummer heet Naar binnen kijken. Dat had te krijgen met het naar binnen zien bij de borkerij en zo'n situatie? Of mag het nog wat breder nemen? Ja, eigenlijk het naar binnen zien. Je gaat natuurlijk naar binnen is het verleden. Hè? Van wat al Westen is. En dan kun je waarom zien of naar binnen zien. En dan van wat is er al gebeurd. En dan jij verhalen. Dus het is het wel breder zien eigenlijk. Maar letter toch dat ja, in die keukenkastjes is ik naar binnen zien, wel of net. Hè? Voor sommige mensen is het ook moeilijk om naar binnen te zien. Dus ja, het is wat breder betocht, maar hertinken, hoe zei ze dat mooi in het Fries? Bedenken. Hertinken, ja, is voor mijn gevoel echt naar binnen zien en stilstaan. Had die onderzoekers, wist dat toevallig, had hij het onlibben? Dat weet ik net. Nee, dat zul ik nog proberen te vregen. Nou ja, die Beppe had het onlibben, dus wie ze pakt in de borkerij, dan wie die Beppe direct net meer weg, denk ik. Precies, dus ik hoop dat wel het geval weer, maar ik weet het net mij zeker niet. Nee. Rekken door de oorlog dus. Hier staat al eerder dat gevoel bij die oorlog, of ja, was het al zei, dan komt het qua familieverhaal wel heel dichtbij. Ja, nou, ik moet eerlijk zeggen, er zijn natuurlijk prachtige films maken over oorlogsverleden, op alle je vlakken en al je landen. Maar ik moet eerlijk zeggen, de gruwelijkheid van die oorlog, die had ik nooit naar Sjen kent. Mijn verbeeldingsvermogen is heel groot. Dus als mensen mij iets vertellen, zocht ik het voor me. Dus dan begint het eigenlijk al te leven zonder dat ik misschien erbij was ben. Dus die films hoor Auschwitz, waar saffelen mensen zo onmenselijk behandeld binnen. Daar ken ik net naar Sjen. Maar nou, totdat ik wil daar terug. Omdat ik misschien nog net helemaal goed wist hoe dat bij mij thuis wie in de familie. Maar nou ik dat weet, ken ik makkelijker of ben ik meer belutsen bij de verhalen en ik die oormeesting nou vertellen. Hoe is nou naar zo'n oorlog in Oekraïne dan? Ja. Kist daar naar je? Nee, eigenlijk ik net. Hoe gruwelijk sprutsen, hè? Ja, ik eigenlijk net, ja. Want ik vind het ongelooflijk dat we in deze tijd bij alle ontwikkelingen en alle geschiedenis die we al hebben, dat mensen mij gezond verstaan, althans weldenkende mensen in staat binnen om dit te laten gebeuren. Ja, ik vind het echt verschrikkelijk om te zien. Ik vind het gewoon vreselijk. Ik vind het verschrikkelijk. En daarmee krijgt het noemer of dus kunnen haast. Hoe raad het klinkt toch weer een actueel rondje, hè? Ja. Hoe raak je in het rennen? Ja, hoe raak je in het rennen? Zo voor deze mensen is het nog actueel. Zit er middenin? Zit er middenin. Voor mij is het een stuk van, het is 80 jaar geleden. Maar ja, dat je dan weet dat zoiets al gebeurd is. Dat dus blijkbaar toch, weer op naar ontstaan kan. Ja, dat vind ik ongelooflijk. Maar voor die mensen is dat op dit moment nog de hudde werkelijkheid. En dat ik daar dan mijn welvaartsleven daar getuige van ben, vind ik soms wel lastig. Je kan de meesten net, je kan net de hele verhaal helpen, maar soms viel je. Ik was een beetje hoe zeg ik dat? Ik zocht het. En misschien is dit mijn bijdrage. Begint Jern. Prachtig nummer, mijn bijzonder verhaal. Gewoon een geweldige zangeres. Achter de vleugel hier, mijn haar nummer. Klaske de Wal dus. En naar binnen kijken. Naar binnen kijken, door het raam naar het verleden. Deze boerderij met groen omgeven. Paarden grazen rustig in de wei. Naar binnen kijken,
kastjes, aardig tafelsteen, speelt zij ongevraagd de hoofdrol in wat zich hier heeft afgespeeld. Naar binnen kijken. Naar binnen kijken. Witte keukenkastjes in een zwarte tijd. Wierp zij zich ongewapend in de strijd. Beschermengel met gevaar voor eigen leven. Naar binnen kijken. Witte keukenkastjes in een zwarte tijd. Duurde een moment, een eeuwigheid. Zij hield stand, wist van geen wijken. Naar binnen kijken, heldhaftig en zo dapper. Moedig, sterk, zo daadkrachtig. Naar binnen kijken. Boomstammen op de weg, 15 mannen en 1 jongen. Verkeerde plek, verkeerd moment. Naar binnen kijken. Jullie allerliefste, jullie ontnomen. Lafhartig onder vuur genomen. Verkeerde plek, verkeerd moment. Naar binnen kijken. Heldhaftig en zo dapper. Moedig, sterk, zo daadkrachtig. Naar binnen kijken. Aan deze keukentafel herbergt zich een rivier in jullie genen, een stroming onderhuids. Naar binnen kijken. Aan deze keukentafel onthult zich een verhaal uit het verleden. In oorlogstijd. Naar binnen kijken. Heldhaftig en zo dapper. Moedig, sterk, zo daadkrachtig. Heldhaftig en zo dapper. Moedig, sterk, zo daadkrachtig. Naar binnen kijken. Naar binnen kijken. Naar binnen kijken. Klaske de Wal, mijn mooi nummer, maar ook een bijzonder verhaal dus hoe die Tweede Wereldoorlog. Komende weekend zijn de grif meer hoe jaren. Je zeggen ze alleen nog het begin van het programma. Ik vind het fantastisch dat ze er binnen. The Cats in the House. Mij duidelijk wijzen, mijn muziek van de Cats. En dat weten ze net alleen fantastisch te brengen. Het klinkt ook nog geweldig. Ik ging eerst even naar de zanger toe, René. Maar dat lijkt me nogal een opgave om een beetje bij dat Catsloot te komen. Hoe heb je dat Cats geluid? Heb je er veel op geoefend of kwam dat vanzelf? Ja, ik ben er eigenlijk vroeger wel een beetje mee opgegroeid met de muziek van de Cats. Ja. En het is, zingen is beleving. Dus ja, zo groei je er eigenlijk in. En het is gewoon fantastisch om te doen. Ik kan me voorstellen. Stel even de band voor als je wilt. Oké. Op de keyboards is Sander. Yay. Aan deze kant voor me is Jordi. Jordi. Achter de drums hebben we Edwin. Edwin. Aan die kant Hans. Yo. En daar hebben we
Martin. Hoe lang bestaan jullie al als band? Wij bestaan nu bijna 6 jaar. En wat was de aanleiding? Gewoon de muziek van de Cats of wilde je gewoon een band beginnen? Nee, we hebben bij ons in Denenkamp, waar ik wegkom, daar hebben ze een soort festival met allemaal tributebands. En ze zouden toen in die tijd eigenlijk de Tribute to the Cats band graag willen hebben, maar die waren toen te duur. En toen hebben ze gezegd van, ja nee, want die kostte toen veel geld. En toen hebben ze gezegd van, hé jongens, kunnen jullie dit niet? En zo hebben we mensen bij elkaar gezocht. Maar toen in die tijd zaten er ook nog 2 Duitsers bij in. En die datum dat we eigenlijk zouden spelen, konden die jongens niet. En toen hebben we op een ander festival gespeeld. Ja, en dat was op een zondagmiddag. Ja, er was bijna nooit niemand. En toen de mensen hoorden dat we een Cats tribute band kwam bij ons uit de buurt, zaten 1500 man in. Wow. We wisten niet waar dat zoveel kwam. Ja. En je knippert een paar keer met je ogen en dan ben je 6 jaar verder. Ja, we hadden 10 nummers of zo. Is allemaal snel ingestudeerd en ja, dat ging fantastisch. En we waren zo enthousiast en de mensen ook. En ja, zo is het eigenlijk gegroeid. Je komt allemaal een beetje uit dezelfde streek op één uitzondering na. Hè? Op één uitzondering na. Er zit één echte Volendammer in. Ja, die zit echt, dat is een echte Volendammer. Liep die gewoon los over straat bij jullie? Hoe ging dat? Nee, ja, die hebben we ergens opgepikt. Ja. We waren bijna aan de Cats Sound. Ja. Dus we misten er nog één. Ik dacht, nou, die moet uit Volendam komen. Ja, Jordi, want hoe kom jij tussen deze heren? Ja, nou, het was zo. De band die had dus inderdaad een Duitse gitarist. En die had een dubbele boeking helaas. Dat kan gebeuren. Gebeurt mij ook nog wel eens. En toen hadden ze mij zien spelen op een Facebook filmpje. En toen zei de manager van... jongens, is deze jongen uit Volendam niks? Ja. Nou, toen zeiden ze, we kunnen het proberen. Toen werd ik 4 dagen voor het optreden werd ik gebeld. Jordi, kan je misschien invallen? Zei ik, wanneer is het? Ja, zaterdag. Oh, nou, ga ik even 32 nummers instuderen. Ja, moet kunnen. Moet kunnen. Dus zonder repetitie heb ik dat hele optreden gedaan. En sindsdien mocht ik niet meer weg. Je bent ook de jongste van het stel. Met andere woorden, niet met de Cats direct opgegroeid, denk ik, hè? Eigenlijk bij de eerste papfles gelijk One Way Wind en alles. Toch wel, hè? Ja. Alles werd gedraaid. Nee, op elk verjaardagsfeestje of wat voor feestje. Precies, want echt op een radio, ja, misschien bij de classic stations nog een beetje. Maar de grote hits waren al geweest. Maar gewoon op alle feestjes hoorde je het dus. Ja, en als ik al op bed lag, dan draaide mijn vader en moeder op standje oorlog, de Cats. Dus ik was er echt mee opgegroeid, zeker. Ja. Maar hoe heb je dat? Want jij woont nog steeds in Volendam? Ik woon nog steeds in Volendam, ja. Dat betekent heel veel heen en weer reizen zeker, of? Ja, ik ga er ook nog meer weg. Zeggen ze wel vaker daar. Ja, zeker. Nee, ik wil er heel graag blijven wonen. Ik heb er alles wat mijn hartje begeert qua bandjes en repeteren is lekker in de buurt en mijn werk. Dus nooit meer anders. Hoe gaan jullie nou zitten? Echt zitten te studeren op de muziek van de Cats? Bepaalde details? Hoe ver gaan jullie? Copy-paste. Ja, echt hè? Ja, zeker. Zo letterlijk mogelijk. Zo letterlijk mogelijk, absoluut. Alle zang moet erin, alle partijen moeten gewoon kloppen. En we hebben ook Sander op toetsen, die is ook een behoorlijke nerd wat betreft de soundjes. En dat gaat heel goed. En ja, we gaan tot het uiterste, altijd. Ja, nou, daarom klinkt het ook zo fantastisch. Hoe heb je dat met qua stemmen? Dan ga je dan precies naar meneer Veerman zitten te luisteren en denkt, oh, dat moet ik ook zo doen? Nou, ik beluister wel de nummers en de accenten die in bepaalde nummers... Klemtoontjes hier. En, Maar kijk, je bent geen Piet Veerman en dat word je ook nooit van je leven. Je bent wel een fantastische zanger trouwens. Het is wel... Nou, dankjewel. Ja, dat vind ik echt, ja. Maar ja, je probeert toch wel kleine dingen eruit te halen. In het lage, in het hoge. En ja, dat is toch wel... ja, daar ben ik wel blij mee. Ik mis één ding. Ik zie niet één met een baard en een lang haar. Nee, maar ja, dat was heel lang terug. Ja. Ik weet niet of je dat moet willen. Ik bedoel, het moet ook nog wel een klein beetje van jezelf in blijven. En dat is wel belangrijk. En een beetje voor deze tijd. Ik vind het wel belangrijk dat als we spelen, dat het herkenbaar is. En dat is belangrijk. Je bent niet van een tributeband en het moet gewoon herkenbaar zijn. En dat vind ik wel belangrijk. Goed, dat is het zeker. En dat is er nou ook weer hier in deze studio. Jarrelit, nogmaals, om het begin van het programma hier we zo even. Nou, door ze wet waar noemers. The Cats in the house. I
you saw my eyes were asking, and smiling you took my hand. So we walked along the seaside, where trees grow just one way, pointing out the one direction the wind blows, day after day. One way wind,
Wat ben ze goed, hè? The Cats in the House. Ik ben net zo'n coverband-achtig figuur meestal. Maar sommige van die tribute-bands mij er zeker wijzen. Zeker deze band. Een hier of zij is onderwijs. Hield die populairder en ze spelen een heel soort in Friesland trouwens. Goed, die ben nog bezig met hun carrière op te bouwen, om het zo maar te drukken. Soms mag ik afskiën nemen. Daar gaat het volgende verhaal eigenlijk hoor. Ik ga de poster er al even bij. The Last Time, de laatste keer voor de band Frilly Fish. En ik ga Bouke en Justus op de bank. Die ben beide van de band, want Jim ging er helaas mee stopje. Man, mooi dat je hem er binnen trouwens. Eerst maar even hoe de band. Wat voor band is het eigenlijk? Ja, wij doen als hoofdmoot eigenlijk wel Beatles en Stones. Kinks. Beatles en de Stones. En daarnaast nog Clapton, Jimi Hendrix, Deep Purple, Pink Floyd, The Doors. Maar ook Nederbeat, zoals Golden Earrings, nog met de S erachter. En bijvoorbeeld Outsiders. En hoe lang doe je hem dat al als band? Want je bestaat al even, hè? Behoorlijke tijd. Ja, wij zijn eigenlijk heel apart begonnen. Het een uiteindelijk gelegenheidsbandje even voor een afschiet van een collega van Justus. Maar goed, toen kwam er een op zo, was ik bij mij spelen, want ik eepte mijn zaak op Nij en nou, zo is het een rolling ook. Maar met 2004 begonnen. Ja, en nu horen we dus helaas op. Het is mede toch de ziekte van onze gitarist. Die is slim ziek geweest en die is er toch weer mooi bij opkrabbelen. En die wordt nog even terug. Maar nou zijn we maar toch maar een punt aan te zetten. Want ja, dan was ik een karikatuur van die Selwer uiteindelijk. Hè. Dus, maar ja, we hadden er nog even zin in. Dus we batsen er nog een keer even lekker in. Ja, correct, ja. We zijn eind 2022 zijn we begonnen met repeteren weer. En namen het doel om inderdaad een afscheidsconcert te geven. Om het mooi af te sluiten. En ons laatste optreden was eigenlijk de beruchte weekend van 14, 15 maart 20. Toen waren we met de helft van de band en de apparatuur in de menshal op Ameland. En toen werd het opeens afgeblazen. Het was nog in de periode dat je maximaal 100 toeschouwers mocht hebben. En toen werd het toch maar afgeblazen. Dus dat was wel een beetje sneu allemaal. En dat was ons laatste optreden. Dus dat was onze tweede overzeese tournee. Want onze eerste overzeese tournee was naar Vlieland. Ja, dat was naar Vlieland. Ja. Een speciaal t-shirt van mij te laten zeggen net. Jazeker. World Tour. Absoluut. Hey, even door de nummer voor de band. Het is een grappig verhaal, want het had met de kruim mij deels de Kinks. Beetje met noemers van spelen. Ja. Nou, lees maar eens uit. Waar komt de naam bij? Ja, dat is een beetje Justus zijn betenksel. Het tweede deel weet ik wel, dat is vis. Omdat de drie man die visser hieten van achternamen. Ja. Dus, maar Frilly, en nou het Frilly verhaal? Ja, dat is een van de nummers die we eigenlijk meestal wel spelen. Dat is Dedicated Follower of Fashion. En daar komt de zinsnede in voor Frilly Nylon Panties. En Frilly betekent eigenlijk letterlijk iets van rafelig. Maar meer overdrachtelijk betekent het ook frivol, ondeugend. En dat is prima van toepassing op ons. Absoluut, ja. Dus, dat kan je wel zeggen. Ben je hier in de Freune Club worden of wien je met al? Nee, dat wien het net echt, want ik koe Justus eigenlijk net. Hè, maar dat is weer gewoon eigenlijk, ja, ze wien zelf een beetje begonnen, want ze worden eerst met drie man, zo'n beetje, dan worden ze wat liedjes brengen van die collega dan. Hè, maar goed, het Ron Olly net zo lekker, dus toch maar een bassistje erbij, toch maar een drummer erbij, ja, dat ben ik dan. Dus, en zo is het er al in gekomen. Ja. Je moet net missen, man. Ja, ik denk dat we allemaal in principe wel verder gaan met andere muzikale dingetjes. Maar ja, precies, ja. In deze samenstelling is het gewoon einde oefening. En een beetje mixed feelings volgende week zondag. Ja. 30 april in het Raadhuis. Nou ja, maar je er maar even reclame voor. Je hebt toch nog hier een concert, daar is deze poster ook van. Ben er nog special guests of ga je hem gewoon lekker met de band spelen? Ja, het is wel leuk om te vertellen nog even. En we hebben eigenlijk de laatste 4 optredens hebben wij altijd als gastmuzikant gehad. Simon Bullock. Een hele goede blues, Montemonica speler, heeft een hele goede bluesband uit Utrecht, Blues Shack. En die komt als gastmuzikant en misschien is er nog een andere surprise, maar die gaan we niet verklappen. Maar het belooft in ieder geval een hele volle bak te worden. Café het Raadhuis in Drachten. 30 april. Ja, oude Koninginnedag, 30 april. Hoe let? Fjouwerhoer. Wat is het, wat staat er? Vanaf 3:30. Ja, fjouwerhoer. Precies. Ja, dat is aanvang, ja, goed. Toch even weten, want de oorleding is inderdaad de ziekte van een van de leden. Hè? Ja. Hoe gaat het daarmee? Nou, gelukkig, we hadden eerlijk gezegd niet gedacht dat we nog weer zouden spelen. Maar hij heeft een hele zware tijd gehad, maar hij is gelukkig weer bovenop gekomen. En in ieder geval is het zover dat we dit kunnen doen. Daar zijn we hartstikke blij mee. Ja, dus toch nog een beetje positief einde in dat. Ja, zeker. Hey, want uiteindelijk is het een zinsnede uit een tekst van de Rolling Stones. Hè? Maybe the last time. Ja, maybe kunnen we net zeggen. Het is dus echt the last time. Kijk. Ja, mooi. Ja, zo'n cirkeltje soms ik waarom. Heren, een heel soort plezier door de rest van de band. De groeten. Zullen we zeker doen. Frilly Fish, ja, het is een verhaal die we vaker jaren. Mensen die mij zien al een prachtig mooie muziekmaatje. De lol in hebben. En soms maar ergens met stopje. Nou goed, dan vier in ieder geval nog
in je feestje. En dan kun je ook gewoon heen gaan. Ik zou zeggen, pak een potje bier, ga er lekker bij staan en ga er gewoon heen. 30 Mag ik nog één april. ding zeggen, Willem? Ja. Want Concertgebouworkest en NNO zijn ook coverbands, hè? Dat is een grapje van de band die het heel vaak maken werd, maar nou ik even niet deze al even verloren weer. We gaan naar een origineel nummer en geen covers in dit geval van de dame die we correct hebben mij een prachtig nummer, maar een bijzonder verhaal over de Tweede Wereldoorlog. Dit verhaal komt uit Ierlandwij en een gedicht en de muziek had ze zelf maken. Dit is Klaske de Wal. Stop for a moment, dear friend, as you walk. Look up to the heaven and hear nature's talk. The breeze rustle branches while tall trees do sway. As for you, my dear friend, it has banished to dismay. The birds sing of love while you ramble along. As you dance to their music, as you sing your own song, be aware you are part of all that is made, finding peace and contentment in this green leafy glade. Alas, far away, over land, over sea, people are dying on wars and disease. Their homes are but rubble from bomb blasts and blitz, while I sing of peace, while my heart is in bits. O Lord of creation, inspire my poor song. Let it make a great statement to address what is wrong. Come join with me now, changing hearts, changing minds. Find peace for our planet to save all mankind. Stop for a moment, dear friends, as you walk. Look up to the heaven and hear nature's talk. Prachtig nummer van Klaske de Wal. Mooi verhaal ik trouwens. Vond dit gedicht in Ierland. Dat stier ergens opskrunnen in een bos. En daar had ze zelf de muziek bij betocht. Nou ja, de muziek in dit geval een a cappella stuk. Dus indrukwekkend verhaal hoe de Tweede Wereldoorlog. En natuurlijk dit Ierse verhaal. Indrukwekkend is ook de carrière van Jan Boy. Hij komt uit Snits. Je zeggen al even aan het begin van het programma. Prachtig nummer. Verliefd op je meisje. Ga je daar nog een nummer doen? Maar ja, wij zijn altijd met nog even een piepvol praten. Hoe is het bij jou eigenlijk? Ja, goed. En met u? Ja, prima. Ja. Je zei u? Ja, ik... Ja, allemaal leeftijd, hè? Ja, klopt. Ik schat die wel wat ouder in dan ik, dus ik daarom u. Ja, maar mooi is het best, want ik vind een geweldig talent. Best al eens een keer west. Maar intussen had je een hele muzikale reis verder maken. Druk, denk ik, of niet? Ja, zeker. Wat ik nu meemaak, dat heb ik nog nooit durven dromen, zeg maar. Ik leef van de muziek en dat komt toch echt wel ook door de nummertjes Ze Blijven Maar Draaien. En dat was mijn eerste plaatje. En zo heb ik lekker met mijn goede team hebben we doorgebouwd van wat ik nu doe en wat ik nu ben. Ja, dus ik ben best verrast. Is dit wel een droom die uitkomt? Want dat doet Trace er echt een hele prot op, hè? Ja, zeker. Ja, ik heb in het weekend 3-4 optredens. Ja, dat had ik natuurlijk nooit durven dromen. En ja, ik heb het toch zo ver geschopt. Alleen maar een beetje om muziek te maken en wat ik leuk vind. Ja. Het is wel aardig als een blik gooit op die Spotify-lijst. Dan denk ik zo, die had al behoorlijk wat singles uitgebracht. Ze staan er zo. Ja, zeker. Ik heb nu 6 singeltjes uitgebracht. En het mooiste is, ja, ze worden ook wel goed beluisterd. Dus dan is het ook wel leuk om nog meer singles uit te brengen. Daar doe ik het toch wel voor. Ja, is het nog steeds belangrijk in die genre, zeg maar, om zo vol mogelijk te release? Nou ja, ik zit uit bij Frank Verkooyen en die helpt me heel goed in het vak. En ik probeer wel in het jaar 3 nummers uit te brengen. Ja. Dan kunnen ze je ook niet vergeten, want dan blijf je lekker doorgaan. Maar moest je dan echt in de nummers horen? Ik bedoel, productioneel, de teksten, Big Leaks en de muziek zelf?
Ja, heel vaak doet Frank Verkooy het, maar soms dan hoor ik het en dan zeg ik van nou, dit moet even anders of iets meer bas. Dus ik bemoei me er wel dergelijk mee. En dan overleggen we het en dan passen we het aan. Nou, wie hebben er mij noemen? Dus kijk alleen maar live dienst. Verliefd op je meisje. Zo, uit het hart of uit het leven gegrepen of net? Ja, natuurlijk. Ik denk dat iedereen wel eens verliefd is geweest. Dus het was ook een mooi nummertje. En ik hoorde hem op de radio en ik dacht van ja, weet je, we maken hem nu gewoon een beetje van tijd van nu met iets meer bas eronder. En zodoende hebben we hem uitgebracht. Ja, je kan hem ook makkelijk meezingen, dus vandaar. En welke keer is het nodig? Ik ga nu waar het voor mij allemaal begonnen is 3,5 jaar geleden en dat is Ze blijft maar draaien. Te gek dat hij er is. Tot de volgende keer wat mij betreft. Hij zit hier nog even, want dat doet hij noemen dus live hier in de studio. Jan Boy. Hey, ik heb je al zien dansen, maar mijn ogen roepen om jouw blik. Maar jij gaat op in jouw gedachten. Hey, je hebt me ook al lang gezien, maar wat doe jij? Je laat me lekker wachten. Toen speel jij een spel misschien. Maar ze is niet meer te houden, ze blijft gewoon bewegen. Het ritme van mijn hartstocht en niemand houdt me tegen. Ze blijft maar draaien, en ze blijft maar draaien. Wow. Ze danst een eigen wereld, hoe kan ik haar bereiken? Betovert me volledig, ik blijf wel maar bekijken. Ze blijft maar draaien, en ze blijft maar draaien. Ik ken haar hoe ze beweegt, van haar top tot haar tenen. Ik ken haar hoe ze beweegt, volg de lijn van haar benen. Ik ken haar hoe ze beweegt, wiegende heupen en dijen. Ik ken haar hoe ze beweegt, wat zal ik graag met haar vrijen. Ai. En in mijn fantasie gaat ze vallen voor mijn blik. Ze kan me niet weerstaan, mijn hart gaat boom boom als zij op me afkomt, langzaam en verleidelijk. Ga maar door, nee nu niet stoppen. Ga maar door en mijn hart gaat sneller kloppen. Oh. Ga maar door, nee nu niet stoppen. Ga maar door en mijn hart gaat sneller kloppen. Maar ze is niet meer te houden, ze blijft gewoon bewegen. Het ritme van mijn hartstocht en niemand houdt me tegen. Ze blijft maar draaien, en ze blijft maar draaien. Wow. Ze danst een eigen wereld, hoe kan ik haar bereiken? Betovert me volledig, ik ben wel maar bekijken. Ze blijft maar draaien, en ze blijft maar draaien. Ik ken haar hoe ze beweegt, van haar top tot haar tenen. Ik ken haar hoe ze beweegt, volg de lijn van haar benen. Ik ken haar hoe ze beweegt, wiegende heupen en dijen. Ik ken haar hoe ze beweegt, wat zal ik graag met haar vrijen. Ai. Ik weet dat ze me wil, als ze me eenmaal heeft. Geen oude meer aan, wow, wow. Hoe kan ik haar bereiken en weerstaan? Hoe kan ik haar verleiden mee te gaan? Hoe kan ik haar bereiken en weerstaan? Hoe kan ik haar verleiden mee te gaan? Mooi, om zo'n jongen en echt zo'n groot talent teruggroeien te zien. Er komt dus iets snits waar Jan Boy home in de gaten. En nogmaals op internet, Spotify, overal is zijn muziek wel te beharken. Aas is nog geen live nummereren, maar bij deze alvast bedankt voor het zien. En bedankt voor het harken. Weer Noorderwind na week. Ben we gewoon weg met dit programma. Een prode muziek, we praten er wel eens even over. En natuurlijk ook een soort optredens. Voor jou het podium nog een keer onder het oren jonge talent van deze aflevering van Noorderwind. En dat is Big Beef Sauce. Welkom, dit is Oost-Indisch Doof. Het nummer is vandaag uitgekomen. Super fijn dat ik hem vandaag hier mag doen. Als je hem vet vindt, check hem. Featuring Juno. Let's go. Big Beef Sauce. Yes. Kijk hem binnenkomen. Kan die rappers niet meer horen, zit niet dubbel in mijn phone. Kan verbeelden in de mensen, maar nog steeds de same persoon. Staat het in mijn story, de locatie overgone. Deze dagen gingen goed, maar op een dag dan gaat het wrong. Of nu even recht en heel mijn rug, die hou ik strong. Ook al doven we het vuur, ja mijn gedachten die gaan long.
Uren aan het grinden en de mensen kijken dom. Soms dan weet ik het niet meer, dus mijn gedachten vallen om. En ik wil niet meer rennen voor die demons in mijn hersens. En die beat die gaat zo lekker, fuck die feelings kan niet remmen. Hey, en ik kan je vertellen dat je mij niet meer moet bellen. Zomaar iets in mijn bestemming, zeg me dat ik het ga redden, ey. We maken tunes vandaag, is wat we doen. Ik ben op vuur, ik pak die roem en laat niets achter. Ik kom ervoor werken, ben op tune, daar raakt die zielen vaker met die pokoes, heeft genoeg gedaan, hey. Probeer je te vertellen dat ik altijd op mijn strepen sta. Ogen in mijn achterhoofd, zelfs wanneer ik eten ga. Is al lang verwerkt, ik kan het mixen door de boter. Droppen we een tune, dan wordt mijn stack weer groter. Kan je rappers niet meer horen, zit niet dubbel in mijn phone. Kan verbeelden in de mensen, maar nog steeds de same persoon. Staat het in mijn story, de locatie overgone. Deze dagen gingen goed, maar op een dag dan gaat het wrong. Hoofd nu even recht en heel mijn rug, die hou ik strong. Ook al doven we het vuur, ja mijn gedachten die gaan long. Uren aan het grinden en de mensen kijken dom. Soms dan weet ik het niet meer, dus mijn gedachten vallen om. Waarom gaat die money nu weer all over the world, yeah? Mannen hebben 15, maar ik weet niet wat's gebeurd. En kennen we je niet, dan is het wachten voor de deur, G. Hebben we geen route, nee dan volgen we de birdsbeat. Het is de BBS, je kent me nog van early. Deze pekie op mijn led die is dirty. Vanavond is het stijl haar, morgen is het curvy. Checken we de body en haar ass die is zo curved, G. Ups en downs, dat is hoe die Libby gaat. Laat de anderen maar spreken, kan wel wachten tot ik praat. Zeg niet wat je moet doen, ik zeg alleen maar hoe het gaat. Denk aan wat je zegt, zodat niemand je verraadt. Oh yeah, shorty, in mijn mind ben ik crazy. Kan nu niet meer stoppen met denken aan je lately. Helft van je mannen, die zijn sowieso fake, G. Zeg me nu je plannen of je komt niet naar me heen, G. Ben niet in de waggie, ik ben eventjes te pain. Drowning in mijn feelings, maar ik eindig niet alleen. Die paus op deze beat, die is echt insane. 6 in the morning, ik ben fucked up in the rain. Oost-Indisch doof, Big Beef Saus met Juno op de featuring. Ga hem ook vooral checken. En dank jullie wel voor deze kans. Big Beef Saus.